Nou, goeie. Nou, goeie. Waar ben je mee wandelen? Ik ben ons hobbyen. Hobbyen? Ja. En wat is voor hobby? Ik ben elektrische scooters aan het verbouwen. Elektrische scooters? Ja, elektrische scooters. Oh, net het orde met een motortje. Nee, dat is vroeger leuk. Nee, dit is de nieuwe generatie. Ja, hè? Ja. Maar je wil even kom zeggen? maar even niet, hè? Ja? Ja. En dit is momenteel het project wat ik ontbouwen ben. En dat is een elektrische dragster, de moet het worden. En ik heb er nog net een meter op reden, dus ik weet net dat het slaggert. Nee? Nee. En het is iets wat nog net heeft en dan vind ik het leuk. Als het aan het riet of het wil de bocht net om, of het is net wat ik er vertaald hier aan de sloop kom bij. In onderdelen, dan betekent ik wel wat anders. En dan wist ik hier met die maatwanden, wat... Ja, nou we gingen het krijgt een hoe het zo mooi wijze uit zo'n dit project dan 2 wiel onderbrengen. Dat we dat van willen krijgen. En dan zien we krijgen een hoe het Betekent hoe we dat hammeren. ja. Ja. Hoe we dat, of het wel kan en of het wel qua draaien en of dat wel gelijk uitkomt en hoe je het dan aansturen moet. Dus het is even bedenken van ken het en eigenlijk is het meer try and error als je dat wel. Ja, hè? De jeugd is nog maar zonder cc's en dan komen wij aan als oude bokken van joh, dat is toch antiek, dat is van uw stiert. Dat is elektrisch. Nou, dan worden we vaak wel even chef van hoe we wat mooi oploeken en zo. En, Ja. ja, dat is mooi van het elektrisch. Het gaat als een banaan. Ja, Nou, en ja. helemaal de creaties die wij dan wat vreubelen. Het leuke van mijn buurman is, we zijn eigenlijk al de schoolkameraden. Ja. En we zijn op een gegeven moment bij elkaar even verlend. En nou, ik kwam te wennen in Engeland. En een periode later kwam het huis, 3 uur verder kwam de keer. En belde het erop, hij zei, we willen bommen. Nou, ik zei, dat is mooi. Toen zei hij elkaar ook weer van. Ja. Dat is fantastisch mooi. En nog steeds dezelfde rare Ja, manier. nog steeds hetzelfde. Nog steeds hetzelfde. Ja, Ja, en we steken elkaar wat aan. Nou ja, bij de auto's en LP's spullen. Hij had een grote verzameling LP's en platen en dat soort spullen. Dus nou ja, dan piel je daar wat in om. Dat, Ja. ja, eigenlijk geven we wat terug in de tijd, maar alles. Ja, behalve Ja. bij het elektrische. Behalve bij het elektrische, dan weer we vooruitstrevend. Maar Hey, maar in die LP's dan, wat is dat dan? Ja, dat is bijna uit eigenlijk een hobby van mijn heid. Mijn heid heeft Alzheimer en mijn man wilde heel rommel oprijden. Dat moest voort en zoorde me er maar op en nou, klaar. Maar ik vond dat eigenlijk wel schande, want mijn hart heeft wel een bijzondere muzieksmaak. Dus ik hier die LP's maar in huis aan, dat in Ultra Yilling. En ik heb me daarin verdiepen. Hoe dat zit met LP's, met drukken en persingen en dat soort spullen. En dan komt erachter dat het heel mooi, heel exotisch spul is. Het zien we op mijn internet, nou, dan laat de hele wereld onder voeten. Dus ik ben daar een beetje, dat is een beetje een handel worden eigenlijk. Het opkepen, het uitzieken. Ja, nou, ik ben geen audiofiel, maar ik mag graag een plaatje draaien. Zo, hier ben ik volop mee bezig met de muziek. Dan weet je, mijn collega's zeiden dan, ja, we hebben Spotify. Ja, dat is mooi. Maar als je een LP opzetten, je bent er bij, je maakt je misschien de boetenhoes die een keer, wat is het verhaal achter die plaat, wat heb ik hier eigenlijk? Nou, en dan luister je naar die muziek en dan komt het pas binnen. Is die Bob er nog LP's dan? Of? Ik heb hier een LP-speler die ik eerst thuis hier, nou die moest een plakje hebben, dus die heb ik hier inderdaad boven zetten. En ik heb hier een LP van Boney M, maar die heb ik eerst in, maar dit is net de geschikte omgeving om LP's te houden, maar al dit stof en damp. Dus, Boney M? Wat zei je? Boney M zou je dus ook? Nou, ik heb nou toevallig een LP van Boney M lezen. Ja, nou, dat vind ik. Ja, dat is net direct mijn muzieksmaak, maar van mij kan ik dat ding per week niet zien. Tot een merk en dat ding, nou, die neem ik mooi zo. Nou, dat moeten we weer. Nou, dat kan wel. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we will. When we remembered. Maar zo zit je hem dan een beetje nog te praten hoe wat de plannen zijn. Boney M. Nou, Joet is het Boney M. Het is meestal ABBA. Ja, het ligt het niveau een beetje hoger.